ben Sean Eymon. Ik wil even uitleggen welke haardpook je zou kunnen kiezen van onze antieke haardpoken. We hebben allereerst de Engelse haardpook. Prachtig, vaak erg lang, maar ook prachtig vakmanschap. Dus de ene is nog mooier dan de andere. Een pook heb je in principe om te porren in het vuur, waarmee je de blokken een beetje verschuift, waardoor er meer lucht bij komt, het hout beter verbrandt en ook minder as overblijft. Nou, dit is de Engelse pook. Daarnaast hebben we ook, en die hebben we in allerlei soorten maten. Daarnaast hebben we ook de Hollandse pook. En die ziet er meestal zo uit. Kleiner, minder elegant dan de Engelse, maar ook heel mooi gesmeed. Dat zou een huidige smid niet meer kunnen. En de Nederlandse pook heeft vaak zo'n haakje. En daarmee kan je niet alleen in het hout duwen, maar je kan het ook mee toetrekken. Franse poken hebben we bijna niet, want de Fransen hebben als enige een tang waar geen scharnier in zit en dat ding is dus stijver. Dat zijn deze tangen. Die zijn stijver en daarmee wordt gepookt. Een Franse haardset bestaat dus typisch gesproken ook uit alleen een tang en een schep. Dan hebben we nog een laatste vorm van pook. Dat is eigenlijk de blaaspijp. Hollands-Belgisch product. Zijn uitermate zeldzaam en ook erg duur trouwens. Maar ze zijn zeer effectief in het blazen van het vuur, maar ook in het poken. In het Engels noem je ze ook een blow poke. En je kan dus het vuur daarmee poken en direct er een stoot zuurstof bij gooien, geven. Niet zo efficiënt als dat.